Goedemorgen allemaal, van harte welkom. Pagi semuanya. Wat fijn om weer bij elkaar te kunnen zijn. Luar biasa sekali kita dapat berkumpul. Amen. Laten we deze dienst snel beginnen. Mari saudara kita akan mulai ibadah. En niet voordat we in gebed gaan. Amen. Halleluja. Dank u wel, Vader God. Dank u wel voor deze ochtend, Heer. Dank u wel dat we hier allemaal bij elkaar kunnen zijn, Vader God. Om u te prijzen en u te aanbidden, Vader God. Door de lofoffer en aanbiddingsnummers, Vader God. En naar uw woord te luisteren deze ochtend, Vader God. Heer, wij stellen onze harten open, Vader. Om u alle dank te geven, Heer. Om u alle eer te geven, Vader. Heer, wij danken u voor de afgelopen week, Vader. En wij danken u voor de nieuwe week die wij binnengaan, Vader God. Heer, die willen we samen met u binnengaan, Vader. Daarom stellen wij onze harten open om uw woord te ontvangen, Heer. Dank u wel, Heer. Leid deze dienst, Vader God. Van het begin, het midden tot het einde. Dat alle glorie en eer aan u alleen en aan u mag worden gegeven, Vader. Dank u wel, Heer. In de naam van Jezus. En de lieden zeggen. Amen. Amen. We zijn verblijd om in het huis te zijn van God. Amen. Om elkaar weer te kunnen zien. Maar ook om hem te prijzen en hem te aanbidden. Amen. Om ons opnieuw te richten op onze God. Amen. Laten we het volgende nummer zingen. Wij verlangen naar u, o God, naar uw aanwezigheid, o Heer. Om genieten God te laten zien, Heer, ik ben met u.
kesempatan yang Bapak masih berikan. En de gelegenheid dat uw Vader ons heeft gegeven. Kasih anugerah rahmat-Mu yang selalu baru En setiap uw hari. liefde, genade en uw werk dat steeds vernieuwd is. Kami telah memuji menyembah Engkau. We hebben u geloofd en geprezen. Tiba waktunya kami ingin duduk diam di bawah kaki-Mu. En nu is het moment aangekomen, Heer, om stil te zitten aan uw voeten. Mendengarkan sebagian dari kebenaran firman-Mu. Om te horen naar deel van uw woord. Mari Engkau berbicara kepada kami Tuhan. En Heer, dat u tot een ieder van ons zal spreken. Kami rindu akan jamahan lawatan-Mu. En wij verlangen, Heer, voor uw aanwezigheid en uw Kami aanraking. rindu akan mana roti yang turun dari surga pagi hari ini. En Heer, wij verlangen, Heer, dat de manna, Heer, en het brood dat vanuit de hemel, Heer, komt, Menjadi Heer, makanan rohani bagi kami. als een geestelijke voedsel voor Kami ons. boleh diperbaharui. Dat wij vernieuwd mogen worden Kami boleh lebih lagi dibentuk. en gevormd mogen worden. Dan Tuhan, kami boleh menjadi sebagian dari anak-anak Engkau ya Tuhan. En dat wij hier deel mogen nemen als uw kinderen. Yang layak, Die waardig setia, taat pada en Engkau. trouw en gehoorzaam zijn tot u, Heer. Suci kuduskan kami, ampuni kami dari setiap pelanggaran ketidakpatutan En kami. Heer, heilig en reinig ons en vergeef ons van alles wat niet overeen is met die van u. Bagi kami yang ada di tempat ini Bapak, ataupun saudara-saudara kami yang melalui online, Heer, voor zowel wij die hier fysiek Engkau zijn, juga akan memberkati mereka. als hen, Heer, die ons volgen via Kami vlees. berdoa untuk anak-anak sekolah minggu juga, mari Tuhan Kau jamah mereka. En Heer, wij bidden ook voor de zondagschoolkinderen, Heer, dat u ook over hen zal waken en aanraken. Memberkati Kau juga melawat ibadah mereka pagi En hari. Heer, dat u ook, Heer, daarin zal zegenen, Heer, en met hen zal zijn. Terima kasih Bapak, Dank u wel, Vader. kami siap untuk mendengarkan firman-Mu. En we zijn klaar om naar uw woord te horen. Dan di dalam nama Tuhan kami Yesus En Kristus, in de naam van onze Heer Jezus Christus, Tuhan dan Juru Selamat, kami berdoa. onze Heer en onze eeuwige God. Amin. Amen. Silakan duduk Bapak Ibu Shalom. Plaats, broeders en zusters, shalom. Selamat datang beribadah Welkom di GSKI in de Rotterdam. dienst van de DSKI Rotterdam. Anak-anak sekolah minggu boleh ke Kinderen belakang. mogen naar hun plaats, eigen plaats. Saudara, pagi hari ini bersuka cita di dalam rumah Tuhan, amin. Broeders en zusters, bent u verblijd vandaag in het huis van de Heer, amen. Pagi hari ini Bruder Kees yang akan merekam dan akan di-upload Ja, sore broeder hari. Kees zal Ya. vandaag het opnemen en dan zal later de anderen kunnen dan terugkijken. Dan akan di-upload di GSKI Rotterdam Facebook. Ja, bij de Facebook kunt u dan terugkijken van GSKI Rotterdam. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, Broeders en zusters, geliefde broeders en zusters. hari ini bangsa dan negara Indonesia Vandaag vieren de Indonesische natie merayakan persis 80 tahun hari kemerdekaan. viert dus precies 80 jaar onafhankelijkheid. Kita yang ada di luar negeri, Wij die buiten Indonesië wonen, kita juga turut bersuka cita wij zijn natuurlijk ook verblijd, dan bersyukur kepada Tuhan maar ook de Heer danken atas perlindungan dan pemeliharaan Tuhan Voor de atas negeri leiding. kita. Amin Bapak Ibu. voor de leiding en het waken over ons land Indonesië. Amen. Jadi pagi hari ini juga kita agak bersuka cita Dus ook vandaag zijn wij verheugd oleh karena keberadaan dari negara Indonesia, Bapak Ibu. voor het land Indonesië. Karena 350 tahun lamanya, Dus 350 jaar lang. ya mungkin Bapak Ibu kalau dihitung-hitung itu En ada als u misschien gaat het oprekenen, itu ada kira-kira 7-8 generasi, dan betekent dat het 7 of 8 generaties ya, di mana negeri Indonesia met Indonesië atau bangsa Indonesia itu dikuasai oleh penjajah. wordt geregeerd door de kolonisatie. Dan itu nggak waktunya nggak sedikit, saudara. En dat is niet, Lama sekali. het heeft niet in een korte tijd geduurd, maar het heeft heel lang geduurd. 3,5 abad, 8 generasi kira-kira. Dus 7 à 8 generaties Di ongeveer. mana Indonesia dikuasai Indonesië dan tidak terhitung kekayaan negeri, ya, en dan heb ik nog niet over de rijkdom van Indonesië. dieksploitasi oleh bangsa asing, Bapak Ibu. Ja, wordt dus eigenlijk al gebruik gemaakt door vreemde mensen, of tenminste door de buitenlanders. Dan kita harus bangga juga karena En eigenlijk moeten we daar ook trots op zijn.
bangsa Indonesia ini Want het volk memiliki Indonesië kemerdekaan heeft karena berjuang Bapak Ibu. onafhankelijkheid, die onafhankelijkheid hebben ze moeten strijden. Tidak diberi begitu saja En kemerdekaan. die onafhankelijkheid hebben ze niet zomaar cadeau gekregen. Ada beberapa negara En er zijn een aantal landen. mereka merdeka karena diberikan gitu. Ja, er zijn een aantal landen wat betreft de onafhankelijkheid, dat hebben ze gekregen. Tapi ada juga Maar er zijn ook landen beberapa negara yang berjuang juga atas kemerdekaan mereka. die moeten zich voor strijden om die onafhankelijkheid te kunnen krijgen. Tetapi untuk Indonesia, Maar wat Indonesië betreft, mereka benar-benar perjuangan itu men moest dus daar waarlijk voor strijden. sangat luar biasa. Op een bijzondere manier of een buitengewone manier. Karena mereka belum ada senapan, belum ada senjata. Men had toen in die tijd nog geen wapens. Paling senjatanya rampasan dari orang-orang Jepang atau dari Belanda. Ja, dus die wapens die zij toen hadden, hadden ze eigenlijk meer gestolen uit de Nederlanders of de Japanners toen. Tapi kebanyakan pakai bambu runcing, saudara. Ja, Itu luar maar biasa. men had dus, als ze het niet hadden gestolen, hadden ze hun eigen wapens, dat bestaat uit speren. Jadi semangat untuk Dus men, untuk bebas dus men was daar heel dari erg. penjajahan itu luar biasa. Dus het volk Indonesië was eigenlijk heel erg enthousiast om die onafhankelijkheid te kunnen krijgen. Dan memang saudara perjuangan itu nggak 1-2 tahun ya setelah mereka memproklamasikan. En dus die strijd om onafhankelijk te zijn, dat heeft niet 2 of 3 jaar geduurd. Tahun 45 ya, in 1945. Ja, in 1945. Dan rupanya Belanda tidak puas dan mereka mengirimkan tentara untuk membebaskan Nederlands India. Ja, en dus Nederland was daar nog niet zo tevreden mee, dus men stuurde dan weer de andere legers om Indonesië. Dan di situ yang banyak yang gugur, saudara. Banyak yang akhirnya perjuangan-perjuangan itu banyak yang mati. En juist daarin waren heel veel mensen kwamen dus daar te overlijden. Jadi memang tidak asing kalau kita Dus di het is Indonesia niet tiap tahun vreemd merayakannya, saudara ya. als wij elk jaar die onafhankelijkheid gaan vieren. Apalagi sekarang hari ini persis 80 tahun. En zeker nu is het 80 jaar. Nah, kemerdekaan yang negara Indonesia miliki, De onafhankelijkheid die Indonesië heeft, die het hebben. ya, bisa menjadi percuma begitu saja. Het kan zo zijn dat het niet zomaar is. Bisa sia-sia. Het kan ook nutteloos zijn. Bisa tidak ada gunanya. Het kan ook dat het geen waarde heeft. Kalau tidak diisi dengan usaha negara, usaha pemerintahan. Ja, als het niet men ervoor gaat strijden. Ya, de regering. Ja, de regering. Of de bevolking, ya, untuk memanfaatkan kemerdekaan yang ada. Ja, dus als de regering, als zij het niet daarvoor gaan inzetten. Kalau tidak diisi dengan usaha. Als men dat niet gaat inzetten. Untuk memanfaatkan kemerdekaan yang sudah ada. Om juist die onafhankelijkheid, als die er al is, daarin te gaan verwerken. Jadi harus selalu ada. Setiap generasi itu sepertinya sampai saat ini ya, saudara. Dus dat moet eigenlijk, zoals elke generatie, zoals ook nu, harus sadar dan tetap di dalam perjuangan. Men moet dus bewust van worden en ook blijven in die strijd. Supaya kemerdekaan yang Indonesia telah miliki, zoals die onafhankelijkheid die Indonesië het ook heeft, tetap bertahan. Het volhouden. Ja. Dan pemerintahan atau en de gemeente of de regering, penduduk Indonesia, de regering, ya terutama pemerintahan harus meningkatkan ekonomi, moet dus in die economie, ya politik, de politiek, ya mereka harus menjaga melindungi seluruh kekayaan Indonesia, moet men waken over de rijkdom van Indonesië, dan penduduk Indonesia en de regering harus merasa adanya kemerdekaan. Moet dus die ervaring hebben dat zij die onafhankelijkheid hebben. Karena memang belum sampai saat ini. Want het blijkt dus dat kemerdekaan yang Indonesia miliki tidak dirasakan oleh semua.
Ja, penduduk di sana. want het blijkt dus dat die onafhankelijkheid, dat de regering niet iedereen het nog niet hebben ervaren, het volk nog niet ervaren. Mungkin merdeka dari penjajahan, tetapi merdeka dari kemiskinan, Maar de onafhankelijkheid van Kebodohan. armoede, ya masih belum, Bapak Ibu. dat is er nog niet. Ya, saudara ngerti saya maksud, amin, Bapak Begrijpt u Ibu. wat ik bedoel? Ya, demikian juga, saudara, En kalau zo is het kita ook. berbicara mengenai kemerdekaan rohani. Als we het hebben over onafhankelijkheid van het geestelijke Ya, onafhankelijkheid. kemerdekaan secara Kristiani, Bapak Ibu. Als het christelijke onafhankelijkheid. Nah, karena sangat disayangkan, Want het is heel erg jammer banyak orang-orang dat Kristen vele christenen yang tidak mengisi kemerdekaan mereka dengan benar. die hun onafhankelijkheid niet waarlijk vervullen. Ya, sehingga Dat zelfs tidak menikmati berkat kemerdekaan di dalam Tuhan Yesus. niet kunnen genieten van de onafhankelijkheid in de Heer Jezus. Ya, banyak orang-orang percaya, orang Kristen masih terikat, Bapak Ibu. Vele christenen en vele gelovigen zijn daar nog in gebonden. Terikat oleh keinginan daging, In het vleeselijke, terikat oleh pikiran-pikiran yang negatif, gebonden in het negatieve gedachten, terikat oleh tidak percaya, in het niet vertrouwen kekhawatiran yang salah, en verkeerde angsten. atau cemas yang berkelebihan, Of juist twijfelen of angstig zijn, dan sebagainya. enzovoort. Enzovoort. Ya. Setiap orang percaya Elke gelovige yang dimerdekakan oleh Tuhan die door Yesus, de Heer Jezus onafhankelijk Ja. worden gezet, atau mereka yang memiliki potensi of men die een potentie hebben kemerdekaan di dalam Tuhan Yesus, om de onafhankelijkheid in de Heer ya, Jezus te Bapak hebben. Ibu, kita ini dipanggil, Wij allen zijn geroepen. ya, kita ini diberikan tugas Wij hebben een opdracht of een taak gekregen untuk mengisi kemerdekaan kita, om onze eigen onafhankelijkheid te vervullen, agar kita benar-benar menikmati sepenuh berkat, zodat wij vol of helemaal de zegeningen, ya, kemerdekaan rohani het geestelijke yang onafhankelijkheid, Tuhan telah berikan bagi kita. die God aan ieder van ons heeft gegeven. Makanya di dalam Galatia, yuk kita En baca. daarom in saudara. Galaten, laten we dat gaan lezen. Galatia pasal yang ke-5. Galaten 5, Kalau saudara membawa Alkitab, als u de Bijbel hebt meegenomen. ya. Galatia pasal 5, Galaten 5, ayatnya yang pertama. Ayo kita baca Galaten sama-sama. 5 vers 1. Saya tunggu sampai saudara mendapatkannya. En ik wacht tot u allen het heeft gevonden. Galatia 5 ayat yang pertama. Galaten 5 vers 1. Bapak Ibu saudara mendapatkan? Heeft u Amin. het allemaal al gevonden? Yuk kita baca sama-sama ya. Laten we het samen gaan lezen. 3, 2, 1. Supaya kita sungguh-sungguh merdeka, Kristus telah memerdekakan kita. Tuh, berdirilah teguh dan jangan mau lagi dikenakan buk perhambaan. Ja, Galaten 5 vers 1. Christus heeft ons bevrijd, opdat wij in vrijheid zouden leven. Houd uw stand en laat u niet opnieuw een slavenjuk opleggen. Bapak Ibu saudara yang dikasihi Tuhan, Broeders en zusters, geliefde broeders en zusters. karya penebusan Tuhan Yesus di atas kayu salib. Het werk van de Heer Jezus aan het kruis. Yesus datang ke dalam dunia De ini Heer Jezus is hier op aarde gekomen dengan satu misi, met één missie. yaitu membebaskan kita En dat is ons vrij te maken dari setiap ikatan dosa. van elke slavernij, van elke juk. Amin Bapak Ibu. Ya. Tuhan Yesus datang dalam dunia. De Heer Jezus is op aarde gekomen Dia sendiri mengatakan en hij zei zelf, bahwa aku datang ik ben gekomen untuk menghancurkan pekerjaan-pekerjaan iblis. om het werk van de duivel te vernietigen. Nah, karena kenapa? Want waarom? Karena iblis ini menguasai dunia. Want de duivel beheert dus de wereld. Dan kita yang ada di dunia ini, En wij die hier op aarde leven, ada di bawah kuasa dari wij iblis. zijn dus onder de macht van de duivel. Ya. Percaya nggak percaya Of je saudara? nou wil geloven Itu of niet, faktanya saudara. dat is het bewijs. Kita terikat. Wij zijn Manusia terikat gebonden. oleh kuasa De mens dosa. is gebonden aan de zonde. Nah,
Seperti halnya kalau kita melihat di dalam perjanjian lama En ya. bijvoorbeeld als wij zien in het Oude Testament, Itu cerita dari bangsa Israel. het verhaal van het volk Israël. Sebelum mereka dibebaskan dari kuasa Firaun. Voordat zij bevrijd of Mereka verlost kan worden. tinggal di Mesir. Ya. Voordat zij bevrijd of verlost worden van Egypte, van Farao Ya, yang sewone toen nog in Egypte. Nah itu adalah bayangan, saudara. Bayangan, een beeld bahwa Mesir itu bicara mengenai En dunia. dat is een beeld van Egypte, is een beeld van de wereld. Dan Farao itu adalah beeld, Is een beeld bayangan dari iblis. van de duivel. Dan kita dapat melihat En wij kunnen zien bagaimana Farao hoe Farao tidak mau melepaskan bangsa Israel. deze volk Israël niet wilde loslaten. Amin, Bapak Ibu. Amen. Ya, Musa mengatakan, En Mozes dia zei, datang Musa bersama-sama dengan kakaknya. en Mozes kwam dus Harun. met zijn broer. Iya kan? Musa diberikan tugas oleh Elohim Yahweh, oleh Allah. En Mozes kreeg dus een opdracht van Elohim Yahweh. Kamu bicara kepada Farao dan melepaskan bangsaku, ya kan? Kreeg dus als opdracht van Mozes, jij gaat naar Farao en probeer om deze Dia volk datang, vrij te Musa krijgen. datang ke istana Mozes kwam dus bij untuk de minta Farao melepaskan bangsa Israel keluar om het dari volk te Mesir bevrijden, untuk masuk ke tanah perjanjian. zodat het volk dan vrij is en naar het beloofde land te Tapi kunnen gaan. apa yang dilakukan oleh Farao, Bapak Ibu? Maar wat deed Farao? Ya. Ya, dia bilang oke, nanti saya akan bebaskan. Tetapi akhirnya ditahan. En Farao zei toen tegen Mozes, ja, is goed. Beberapa kali Farao melakukan begitu, Bapak Ibu. En hij zei van, ja, is goed. En hij had dus, hoe vaak heeft hij dat wel niet beloofd? Sampai-sampai Aan Mozes. Tuhan sendiri turun tangan. Dat zelfs God een handje mee ging helpen. Ya, memberikan tulah demi tulah. Hij gaf dus Amin, Bapak plaatsen. Ibu. Ya. Ini bukan cerita sekolah minggu Het ini. is geen Beneran verhaal ada di vanuit Alkitab. een zondagschool. Ja. Het is waarlijk geschreven in de Bijbel. Cuman buat kita aja refreshing ya kan. Maar voor ons is een soort herinnering weer. Jadi dari tulah pertama, tulah Dus kedua, vanaf de eerste plaag, tweede plaag, enggak mempan-mempan, saudara. ja, kwam het maar niet door tot die Farao. Iya kan, saudara. Sampai akhirnya baru tulah yang ke-10, En uiteindelijk tot de 10e plaag. ya baru Allah melepaskan bangsa Israel untuk keluar dari Mesir. Liet God dus het volk Israël los, mochten ze uit Dan masuk mereka ke tanah en perjanjian. gingen zij dus naar het beloofde land. Setelah berapa tahun En hoeveel jaar dijadikan slavernij, saudara? werden zij Budak? slaven? Werden ze slaven? 400 tahun. 400 jaar. Dus ze waren dus 400 jaar slaven. Yang sama kayak geworden. Indonesia 3,5 tahun. Net als in Indonesië 350. Cuma bedanya 50 tahun. Ja, het scheelt alleen maar 50 jaar. Ya, Israel 4 abad, Indonesia 3,5 abad. Dus 3,5 eeuwen. ja, En 4 eeuwen voor Israëlieten onder juk van Farao. Kita dikuasai oleh iblis, dunia dikuasai oleh de iblis. wereld, wij zijn onder de macht van de Tapi duivel. puji Tuhan, Maar prijs God, begitu besar kasih Allah akan dunia ini, zo groot is de liefde van God voor de wereld, sehingga Dia memberikan anak dat Tuhan, Hij zijn enige zoon heeft gegeven, de Heer Jezus. supaya siapa yang percaya akan Dia tidak Omdat binasa, zij die in Hem geloven zal niet ten onder melainkan gaan, memiliki hidup yang kekal. maar een eeuwige leven zal ontvangen. Amin, Bapak Ibu. Amen. Tugas Tuhan Yesus, misi datang ke dunia ini De missie en de opdracht van de Heer Jezus dat Hij hier op aarde was, untuk menghancurkan pekerjaan-pekerjaan iblis. om het werk van de duivel te doen vernietigen. Ya. Sehingga Bapak Ibu yang Dat kita yang zelfs sudah ditebus, Wij die al verlost zijn, bevrijd kita ini zijn, benar-benar merdeka, kita dat wij ini waarlijk bebas. onafhankelijk zijn, Ja. vrij zijn.
Tetapi ayat ini mengingatkan kita. Maar de vers die wij net hadden gelezen, het doet ons zodat wij daarin Supaya kita sungguh-sungguh merdeka. zodat we waarlijk onafhankelijk zijn. Karena itu berdirilah teguh dan jangan mau lagi dikenakan kuk perhambaan, Bapak Ibu. Ja, dus daarom hou dus dan stand en laat u niet opnieuw een slavenjuk opleggen. Ya. Jadi ayat ini mengingatkan kita, Dus deze vers herinnert ons aan, mengisyaratkan kita om ons daarin aan te herinneren, bahwa ada kemungkinan dat er misschien een mogelijkheid is, adanya perbudakan lagi yang terjadi dat er een slavernij misschien zal weer gebeuren, di dalam kehidupan orang yang sudah dimerdekakan. voor hen die al onafhankelijk is. Ya, amin Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Bukan kemungkinan, memang Niet ada. misschien, maar er is. Ya. Memang Yesus sudah menebus kita. Natuurlijk, de Heer Jezus heeft al ons bevrijd, verlost. Tapi jangan lupa, Maar vergeet niet, kitanya yang harus tetap berjuang wij zijn degene dus die moeten gaan strijden. Die dus atas kemerdekaan kita, atas penebusan yang Yesus telah berikan wat bagi kita. betreft voor onze onafhankelijkheid, voor wat de Heer Jezus ons daarin heeft bevrijd of verlost. Sama kayak tadi saya katakan, Zoals ik net al heb gezegd, sebagai bangsa Indonesia zoals het volk Indonesië, yang sudah 80 tahun hari ini, puji Tuhan kita die al rayakan. 80 jaar prijs God dat we dat mogen gaan vieren. Tapi kalau bangsa Indonesia tidak mengisi Maar als het volk Indonesië niet heeft vervullen kemerdekaan mereka hun onafhankelijkheid, dengan adanya tetap perjuangan, zonder dat zij daarin gaan strijden of daadwerken, perjuangan untuk meningkatkan taraf ekonomi, om wat betreft de economie daarin te doen lopen, menggali kekayaan alam di Indonesia. en om de rijkdom van Indonesië, want Indonesië is rijk. Kalau nggak kaya sih mana Als men niet rijk is, negara-negara yang mau merampas Indonesia. ja, want als Indonesië niet rijk is, welke land zal dan niet alles wat Indonesië heeft, het niet van hen wegnemen of gebruik maken? Betul saudara. Dat is waar. Sebelum Belanda datang masuk, Voordat Nederland ada binnenkwam, beberapa negara ya er waren een aantal yang landen udah mau die het ingin kayak eigenlijk Portugis, gebruik willen maken van de rijkdom van Indonesië. ya kan? Wow, udah banyak sekali di Dus Jakarta. nogmaals, er waren dus heel veel landen die daar gebruik willen maken. Belanda itu memang Maar het is alleen lihai Nederland, ja, die is heel erg slim. karena mereka punya kepintaran di dalam maritim, perahu-perahu, kapal-kapal gitu saudara. Want Nederland is heel pinter in wat betreft de havens enzovoort. Makanya bulan ini di Amsterdam sudah ada En daarom is show. in Amsterdam binnenkort een Show-nya dari Sail. ja, dus een sale van in de haven in 2025. Sail 2025 ini kalau saudara suka melihat perahu ya. En als u houdt van om schepen te zien, Ini bukan kapal pesiar saudara. Dit zijn niet, kapal ini saudara yang dit sejam. is geen passagiers Keren zeg je dat? kalau bisa. Boten, maar het zijn Schepen, echt bukan boot. schepen. Ya, kalau boot is lain. Ja, het zijn echt schepen. Ya. Itu pintar di Belanda memang En jago. Nederland is wat dat betreft heel erg pinter in. Ya. Jadi Bapak Ibu kalau Broeders en Indonesia zusters. di dalam kemerdekaan tidak diisi dengan perjuangan sampai saat ini. Als Indonesië hun onafhankelijkheid niet daarin gaan werken of voor strijden, Bagaimana mentalitasnya harus diubah, hoe zij de mentaliteit daarin moeten gaan veranderen. generasi harus bertanggung jawab. En de generaties van Indonesië, dat zij Kalau- die verantwoordelijkheid kalau op kita zich perjuangan- moeten nemen. Begitu rupa, En als zij dat niet daarin gaan werken, daarin gaan strijden, nah Indonesia masih tetap dijajah oleh kemiskinan, kebodohan. dan zal Indonesië steeds blijven in die armoede, in die dwaasheid. Iya kan, Bapak Ibu. Amin, Bapak Ibu. Ya.
Itu faktanya di Indonesia. Dat is het bewijs. Dan bisa kembali ke situasi kita. En dat kan ook als we terug hebben, als we het hebben over onze eigen Sebagai situatie. kemerdekaan rohani. Wij als we hebben over geestelijke onafhankelijkheid. Ayat ini mengingatkan kita. Want het vers dat we net hebben gelezen, dat doet ons aan herinneren. Kemungkinan adanya perbudakan En misschien is er een slavernij yang akan terjadi dalam kehidupan kita. dat in onze leven aanwezig is. Kita yang sebenarnya sudah dimerdekakan oleh Tuhan Yesus. Wij die eigenlijk al onafhankelijk zijn geworden door de Heer Jezus. Is er amen, broeders en Tuhan zusters? Yesus sudah menebus De Heer dengan Jezus nyawanya, heeft al met zijn eigen lichaam dengan darah dan tubuh yang Met dia zijn lichaam. serahkan di atas kayu salib, en zijn bloed dat hij aan het kruis ons heeft membebaskan bevrijd, kita dari kutuk dosa. verlost van alle zonde en elke vloek. Tapi nggak hanya sampai di situ saja, Maar saudara. het blijft niet alleen daar. Tuhan Yesus sudah menyelesaikan pekerjaannya De Heer Jezus heeft zijn Tugasnya. taak, zijn werk heeft hij al gedaan, yang diberikan dari Allah Bapa. die door de Vader is Nah, gegeven. sekarang bagian kita. En nu is het onze deel. Ya. Oleh sebab itu ayat ini mengingatkan kita, En daarom is het woord dat we hebben gelezen menasihati kita ons daarin agar bewust kita maken ini berdiri teguh. dat wij standvastig moeten blijven, stand moeten houden. Mari kita katakan sama-sama, berdiri teguh. Dan laten we het samen zeggen, stand houden. Ya, supaya kita jangan lagi Zodat mau wij niet meer, dikenakan oleh kuk perhambaan. zodat wij niet meer slaven, een juk hebben van slavernij. Nah, ini yang harus kita isi kemerdekaan kita, En Bapak. dit is wat wij, als we het hebben over onafhankelijkheid, dat we die moeten gaan vervullen. Kemerdekaan kita harus kita isi, Die moeten we gaan vullen kita perjuangkan en dat we daarin voor moeten gaan naar werken. agar kita tidak lagi diperbudak lagi. Zodat wij niet meer die slaaf worden. Amin, Bapak Ibu. Amen, broeders en zusters. Ya. Di dalam Yohanes 8, yuk kita lihat ya. En laten we lezen uit Johannes 8. Yohanes 8 ayat Johannes 8. ke-31. Johannes 8 vers 31, daar staat Tuhan geschreven. Yesus sendiri yang berbicara. Het is de Heer Jezus die het zelf had gesproken. Yohanes 8 ayat yang ke-31 dan 32. Johannes 8 vers 31 en 32. Di sini firman Tuhan mengatakan, Yohanes 8 ayat 31 dan 32, maka katanya kepada orang-orang Yahudi yang percaya kepadanya, jikalau kamu tetap dalam firman-Ku, kamu benar-benar adalah murid-Ku, dan kamu akan mengetahui kebenaran, dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Ja, Johannes 8 vers 31 en 20. En tegen de Joden die in hem geloofden, zei Jezus, wanneer u bij mijn woord blijft, bent u werkelijk mijn leerling. U zult de waarheid kennen en de waarheid zal u bevrijden. Amin. Amen. Ya. Tuhan Yesus menunjukkan En de Heer Jezus laat zien bagaimana kita bisa memiliki kemerdekaan yang sejati, Bapak. hoe wij de ware vrijheid kunnen hebben. Ya, kemerdekaan yang De sejati ware vrijheid yang kita bisa miliki, die wij kunnen hebben, yaitu kita tetap di dalam firman Tuhan. dat is blijven in het woord van God. Ya, katakan sama-sama, Bapak Ibu. Laten we samen gaan zeggen, Tetap di dalam firman. door blijven in het woord van God. Ya. Itu kita benar-benar bisa mendapatkan kemerdekaan yang sejati. En dan is het waarlijk dat wij de ware Karena onafhankelijkheid hanya di hebben. dalam firman itu ada kebenaran. Want alleen in het woord van God is de waarheid. Ya. Is de Di waarheid. luar firman tidak ada, Bapak Ibu. Buiten het woord van God is dat niet. Maka kita harus mengenali firman dengan yang benar, Bapak Daarom Ibu. moeten wij ook waarlijk het woord van God kennen en weten. Hari-hari ini kan banyak pelajaran-pelajaran, In deze tijd is dat er leer zijn, ya, vele atau leer nubuatan-nubuatan, of profetieën. ya. Kalau kita tidak peka oleh firman, En als we niet heel erg scherp zijn in het woord kita van bisa God, disesatkan. kunnen wij dus daar misleid worden. Makanya kita dapat menguji, En daarom worden wij getoetst ya, nubuatan, wat betreft de profetieën. menguji gereja, We proeven de kerken menguji hamba Tuhan, dia benar dari Tuhan apa enggak, En dari mana proeven. Bapak Ibu?
of de dienstknecht van God komt of niet. Waarin kunnen wij Melalui dat zien? firman-Nya. Via het woord van God, door het woord van God. Amin. Amen. Kita lihat apakah ada di firman apa enggak. En dan Itu kunnen wij aja. dus heel makkelijk kunnen zien van komt het ook echt overeen met het woord van God of niet. Dan kita juga bisa melihat dari buah-buahnya. En wij kunnen ook terugzien aan de vruchten. Amin. Amen. Karena kalau kita tidak waspada, En saudara, als wij niet alert op zijn, broeders en udah zusters, kita bisa disesatkan. dan kunnen wij dus daarin gaan afwijken. Dan itu juga salah satu cara bagaimana musuh ya En dat is iblis ook een van de redenen waarin de duivel coba untuk menghancurkan pekerjaan Tuhan. te proberen om het werk van God te doen vernietigen. Ya, dari ajaran-ajaran yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Door het woord van God, door het woord dat niet overeen is met het woord van God. Ya, makanya kita harus peka En akan daarom firman moeten we Tuhan. heel erg scherp zijn in het woord van God. Apalagi kalau kita mau memiliki kemerdekaan yang sejati ya. En zeker als wij die ware onafhankelijkheid willen, Kita mau benar-benar hidup willen we waarlijk, merdeka, bebas. willen we waarlijk onafhankelijk en vrij leven. Jadi kalau merdeka itu harus diperjuangkan ya. Als we het hebben over onafhankelijkheid, dan moeten we dus daarvoor gaan strijden. Bukan hanya dengan kayak nyanyian sekali merdeka tetap merdeka. En niet alleen zoals het lied zegt van als je eenmaal vrij bent, dan ben je vrij. Enggak, saudara, harus diperjuangkan. Nee, we moeten juist voor die onafhankelijkheid moeten we juist daarvoor gaan strijden. Karena kemerdekaan yang Tuhan Yesus bayar tebus itu mahal. Onafhankelijkheid die Jezus heeft voor moeten strijden, die is dus mahal, duur, prijzig. Kosbar. Kosbar. Nggak bisa Kosbar. sembarangan En we kunnen niet zomaar menyepelekan pengorbanan dari Tuhan het, Yesus. van het werk van de Heer Jezus of van de Heer Jezus Harus zomaar. juga ada harga yang kita bayar. Ja, er is dus een prijs die wij zelf ook voor moeten betalen. Jadi Tuhan Yesus mengatakan, Dus de Heer Jezus zegt ook, ya, jikalau kamu tetap dalam firmanku, kamu benar-benar adalah muridku, dan kamu akan mengetahui kebenaran, dan kebenaran itu akan memerdekakan kamu. Amen. Jadi kita harus tetap dalam firman Tuhan. we moeten dus blijven in het woord van God. Ya, kita harus tetap tekun, setia, We moeten trouw zijn, we moeten trouw zijn, merenungkan overdenken firman Tuhan, het woord van God. dan juga kita harus En we moeten ook coba melakukan apa proberen yang Tuhan kehendaki di dalam hidup kita, Pak. te doen wat de Heer van ons verlangt in ons Dan itu leven. memang nggak gampang ya. Het is niet makkelijk. Ini perlu En dibutuhkan juga perjuangan. dit vraagt ook om die strijd. Saudara, kalau kita lihat dari kehidupan Raja Daud ya. En als wij zien het verhaal van koning David. Ya, Daud di situ kan dikatakan bahwa En dia David werd daar gezegd adalah hamba dat yang, is een dienstknecht van yang God berkenan di hati Tuhan. die behaagdig in Gods hart. Ya kan? Dia adalah hamba yang benar-benar Hij is een dienstknecht hamba Tuhan yang benar-benar berkenan di hati Tuhan. die behaagd is Alkitab begitu tulisnya. in het hart van God. Dat staat dus in de Bijbel. Karena kenapa? Karena Want waarom? Daud ini memang David raja, Is een tetapi koning. ya dia memang juga menyukakan hati Tuhan, tapi kadang-kadang juga dia sering berdosa, saudara. Ja, hij heeft ook vaak dat hij het hart van God verdrietig maakt. Maar omdat hij ook vaak in zonde leefde. Jadi tugas raja pada waktu itu, saudara, Dus in die tijd het werk van een koning nggak hanya memerintah kayak raja-raja hari ini ya. is niet alleen te regeren als we het hebben over in deze tijd de Kalau koning. raja-raja hari ini In deze tijd wat betreft de koningen, hun werk hanya untuk meresmikan ini, is alleen maar om dit en dat atau berkunjung visitasi visitaties ke negara-negara en lain. naar andere landen te gaan. Iya kan? Tapi dulu Maar vroeger, raja tugasnya het werk of de taak van mereka de harus koning, ikut berperang, saudara. moest men ook, die koning moest toen ook meevechten. Ya, nah pada satu waktu si Raja Daud ini En er was een tijd dat koning David
Dia tinggal di rumah. Hij verbleef in zijn woning. Ya, dia biarkan komandannya, tentaranya untuk berperang. Hij liet Dia cuma di rumah saja. de commandant liet hij dus zelf gaan vechten, strijden en hij bleef thuis. Dia pikir dia lagi cuti verlof gitu. Hij dacht dus toen van nou ik neem verlof. Nah, karena dia nganggur, nggak ngapa-ngapain, Omdat hij niks te doen had dia nggak berjuang en hij ging zelf niet berperang oorlog untuk voeren. negerinya. Hij ging zelf niet meevechten. Akhirnya dia jatuh dalam dosa. En Apa dosanya Bapak Ibu? viel hij in zonde. En wat was zijn zonde? Apa kira-kira? Wat denkt u wat zijn zonde was? De vrouw. Yes, die vrouw. Ja, zijn zonde was dat hij Waktu dia ook een ngintip vrouw vond. ada Toen hij keek, perempuan lagi mau mandi. hij keek Iya. dus naar een vrouw die was aan het baden. Yang namanya Bathsheba. En Saudara deze tahu vrouw heet Bathsheba. ceritanya? Amin. Je kent het Iya verhaal. kan? Nah, dia tahu bahwa itu dosa, tapi En dia hij tetap wist, melakukan. hij wist dat wat hij deed, wist hij dat hij dat zonde had begaan. Nggak Hij hanya, deed het toch. nggak hanya mengintip Bapak Ibu, Het was niet alleen glurend kijken naar, ya, tetapi dia berzinah dengan. maar hij pleegde ook niet zonde. Dus Ja. hij ging met deze vrouw om. Lebih parahnya lagi, En wat nog dia erger was, menyuruh suami dari Bathsheba ini untuk berperang sampai mati. wat nog erger was, is dat hij dus de man van Bathsheba die moest dus daar die oorlog gaan voeren. En uiteindelijk kwam die man dus te overlijden. Ya. Dan dari Bathsheba ini En van Bathsheba Daud memiliki keturunan had David dus een Memiliki anak. nakomeling, een kind. yang namanya En deze zoon heet Salomo. Salomo. Sulaiman Salomo. Salomo. Ceritanya. Zo ongeveer is het verhaal. Tetapi pada intinya karena Raja Daud ini dia tidak Maar het ikut gaat erom dat deze, berjuang, ikut perang, musuh datang. omdat koning David dus niet zelf mee ging vechten, kwam die vijand Dia hancur, jatuh dalam dosa. en hij viel dus in zonde. Begitu Koning juga David. dengan kita, Bapak Zo Ibu. is het ook met ons, broeders en zusters. Ya, kita harus menyadari bahwa kehidupan ini adalah perjuangan, Bapak Ibu. Wij moeten bewust van worden dat onze leven bestaat uit strijden. Kita harus mengisi kemerdekaan kita Wij moeten onze onafhankelijkheid gaan vervullen dengan tetap setia di dalam firman Tuhan, met, door trouw en gehoorzaam zijn met het woord van God en berdiri blijven teguh, en standvastig te dan blijven. jangan mau lagi dikenakan oleh hukum perhambaan. En niet willen teruggaan naar de juk van slavernij. Setiap rencana, setiap sesuatu yang kita rencanakan, Elke plannen, keputusan, elke beslissingen, ya, kita harus sesuaikan dengan apa yang Tuhan kehendaki. moeten we dat gaan vergelijken met wat God van ons wil. Kita harus Of het plan. mengaitkan dengan apa yang Tuhan kehendaki, Bapak We Ibu. moeten altijd, het moet altijd overeen zijn met de wil van God. Dengan kata lain, Met andere ya, woorden, bahwa kita sebagai orang percaya kita harus aktif wij als gelovigen moeten actief zijn untuk mengerjakan keselamatan yang Tuhan telah berikan bagi kita. om te werken naar de behoudenis die God aan ons heeft gegeven. Harus aktif, Bapak We Ibu. moeten daar actief Ya, in zijn. jangan hanya percaya, oh ya, Het moet niet alleen dat wij daarin geloven, alleen in aku udah geloven diselamatkan, en denken van nou ja, ik ben al behouden, ya, ik ben al gered, aku sudah ditebus, ik ben al bevrijd of verlost. ya, dan nanti percaya mati masuk surga. En dan in overtuiging van dat als ik kom te sterven, dan ga ik naar de Nah hemel. ini tanpa disadari Zonder dat men bewust van banyak orang onbewust, Kristen yang hidup di dalam kepasifan, saudara. ja, onbewust leven vele christenen in die passiviteit. Ya, banyak dari Velen orang-orang percaya van gelovigen yang hidup di dalam die leven kepasifan. in het passieve. Ya, jadi pasif Dus passief, dalam memberi perhatian kepada perkara-perkara yang rohani. passief in het aandacht geven wat betreft in het geestelijke. Sedangkan firman Tuhan mengingatkan kita, Terwijl het woord van God ons daaraan herinnert kita harus tetap memikirkan hal-hal yang ada di atas. dat wij juist, onze gedachtepatroon moet juist daar zijn waar boven is, Ya, wat in de hemel is.
kita diingatkan We worden aan herinnerd bahwa kita harus memikirkan apa yang baik, apa yang enak didengar, wat wij moeten herinnerd worden wat goed en apa yang positif. wat positief is. Kita menjadi berkat. En dat we een zegen kunnen zijn. Jangan hanya kita berambisi Het moet niet zo zijn dat wij die ambitie hebben hanya untuk memiliki hasrat kerinduan akan duniawi. om de verlangens te hebben wat betreft van de wereldse verlangens. Ya. Firman Tuhan mengatakan bahwa kita tidak dapat menjadi murid En het woord van God zegt dan dat wij dus geen leerlingen zullen dari Tuhan worden Yesus jika van de kita Heer Jezus. tidak dapat melepaskan segala sesuatu. Als wij alles wat niet van God is, dat kunnen loslaten. Gak bisa kita Dan kunnen wij mau niet. mengikuti Tuhan Yesus, Wij kunnen niet de Heer Jezus gaan volgen. tapi kita masih memiliki pikiran-pikiran duniawi. Maar we hebben nog, onze denkpatroon is nog werelds. Ya, gak bisa. Dat kan niet. Dat betekent, Artinya saudara kita mendua hati. dan betekent dat wij twee harten hebben. Ya. Sepertinya halnya Zoals cerita dari anak muda yang kaya. zoals bijvoorbeeld het verhaal Dia van datang kepada Tuhan de Yesus. verloren zoon. Dia Kwam tot de Heer menanyakan, Jezus en die "Guru." zei, die rijke zoon, die rijke jongen, die zei, meneer, Ya, Rabi, Rabbi, ya, bagaimana saya bisa mendapatkan hidup yang kekal? hoe kan ik, hij zei dus, Rabbi, hoe kan ik het eeuwige leven krijgen? Ya, dia bilang saya tidak membunuh orang, En hij zei, saya tidak ik mencuri, steel niet, ik heb mensen niet vermoord. saya tidak berzina. En ik heb geen zonde begaan. Tetapi dia tidak mengatakan kepada Tuhan Yesus Maar hij zei niet tegen de Heer Jezus bahwa dia masih banyak hartanya. dat hij nog veel bezit heeft. Ya, kan? Of hart. Akhirnya Tuhan Yesus tahu hatinya. En uiteindelijk wist de Heer Jezus Oh, zijn kamu mau hart. memiliki hidup yang kekal. Oh, jij wil een eeuwige leven hebben. Kamu mau menjadi muridku. Jij wil mijn leerling worden. Jual barang-barangmu. Ja, verkoop al jouw spullen, al jouw rijkdom. Bagi-bagikan kepada orang En miskin. deel het geef het ook aan de armen. Nah, orang kaya En anak muda deze ini dia jonge, sedih rijke jongen, die was heel erg karena dia verdrietig. terikat sama Omdat hij kekayaan. gebonden was aan zijn rijkdom. Iya kan? Akhirnya En uiteindelijk dia meninggalkan Tuhan Yesus. verliet hij de Heer Jezus. Iya kan? Jadi di situ Tuhan Yesus mengatakan, En daar zei de Heer Jezus, ya tidak ada yang mustahil di dalam Tuhan. er is niks onmogelijk in God. Ya, bisa kita mengikuti Tuhan, Wij kunnen God gaan volgen ya saudara, dengan segenap hati, met heel ons hart, kekuatan, met onze kracht tenaga, jiwa kita. en met onze ziel. Tidak ada yang mustahil. Niks is onmogelijk. Asal kita mau, Het is alleen dat als wij willen, asal kita ada niat. als wij die wil hebben of die drang hebben, Ada amin Bapak Ibu? is er amen. Asal kita mau Als wij maar willen, komit, een commitment ya, untuk mengikuti Tuhan. om besluit te nemen om Saudara, God di te volgen. dalam dunia hidup ini In deze wereld, in onze leven, kita nggak ada pilihan lain, saudara. er is geen andere keuze. Als u waarlijk, sungguh-sungguh, als u kita bisa, waarlijk, saudara. dan is dat mogelijk, dan kan dat. Karena ini pertaruhannya mahal, saudara. Want het heeft wel, ja, het is een dure prijs voor. Pertaruhannya dan diri insetnya mahal. Ja, de inzet is dus heel duur. Karena insetnya ini apa? Pertaruhan ini Want apa? wat is de inzet? Kehidupan kekekalan. Het eeuwige leven. Ya, kekekalan Het eeuwige leven. yang dimana nanti setelah hidup kita ini Wanneer dat na onze leven hier hidup yang sebenarnya. is daar straks het ware Itu leven. inset kita. Dat is saudara. onze inzet. Itu pertaruhannya. Dat is onze inzet. Makanya kalau kita En daarom, als wij tidak sadar akan hal ini, daar dat stukje niet bewust van kita akan worden, ada di dalam kepasifan. dan zullen wij in die passiviteit zijn. Pasif, De passief, di mana kita memberi perhatian Dat kepada wij- perkara-perkara yang rohani. ja, dat wij dus die aandacht geven aan het geestelijke dingen. Ya, sebenarnya kita harus mengisi kemerdekaan kita ini dengan Eigenlijk
moeten wij onze onafhankelijkheid vervullen dengan perjuangan. met het strijden, Ya, saudara, dengan ambisi met een untuk ambitie benar-benar mau mengikuti Tuhan Yesus. om waarlijk de Heer Jezus te gaan volgen. Ya, kalau kita tidak melepaskan segala hal bagi Tuhan Yesus, En als we alles niet loslaten voor de Heer Jezus, artinya kita nggak sungguh-sungguh dan betekent dat we niet waarlijk untuk menunjukkan keseriusan kita dengan Tuhan. om de serieuze van ons aan de Heer Jezus, laten we het niet die serieus van ons aan de Heer Jezus te laten zien. Die onafhankelijkheid, Kita dimerdekakan oleh Tuhan Yesus wij worden door de Heer Jezus onafhankelijk, agar kita mengisi kemerdekaan kita ini, agar kita tidak diperbudak lagi. opdat wij dus vervuld worden met die onafhankelijk, zodat wij dus geen slaven meer worden. Artinya kita benar-benar diselamatkan. Dat betekent dat we waarlijk verlost worden of bevrijd worden. Tetapi setelah itu kita harus mengisi, meningkatkan kualitas keselamatan kita Maar daarna moeten wij dus die kwaliteit van onze behoudenis dengan hal-hal yang Tuhan telah berikan bagi kita. met alles wat God aan ons heeft gegeven. Jadi kita benar-benar Dat we menikmati waarlijk genieten, bukan hanya berkat-berkat jasmani, niet alleen het fysieke berkat-berkat rohani. zegeningen, maar ook het geestelijke zegeningen. Ya, mari Bapak Ibu, Laten saya wij, broeders en zusters, ajak, saya undang semua yang hadir, bagi die saudara juga ook yang aanwezig mengikuti, zijn, ook zij die volgen, ya, supaya apa yang Tuhan telah berikan dalam kehidupan kita, wat God aan ons in onze leven heeft gegeven, kemerdekaan. de Tuhan onafhankelijkheid, Yesus telah memerdekakan kita dari setiap kutuk dosa. Hij ons heeft gegeven, we bevrijd worden van elke vloek. Kita jangan lagi diperbudak En dat we niet meer slaven zijn geworden oleh kuk perhambaan door lain. het juk van wat dan Mari kita ook. berikan kehidupan kita total bagi Tuhan. Maar dat wij totaal ons leven aan Hem geven. Amin. Haleluya. Bapak Ibu, saya undang juga untuk acara En tanggal 13 September. ik nodig u uit om ook aanwezig te zijn wat betreft 13 september. Kita akan mengadakan ya bersama-sama. Dan hebben wij samen, Kita bekerja sama dengan STT Open Heaven. we werken dan samen met STT Open Heaven. Ya, di tempat ini Op deze plaats untuk moeten we mengadakan konferensi seminar om een conferentie, een seminar te houden. yang temanya En het thema is mengenai okultisme dan eksorsisme. ja, wat u net hoorde. Ya, tema Het thema dari konferensi van seminar de seminarconferentie, yaitu en dat is mengenai eksorsisme exorcisme dan okultisme. en occultisme. Ya, jadi saya undang Bapak Ibu En Saudara untuk hadir nogmaals, ik nodig u allen uit, u bent welkom. tanggal 13 September 13 september jam 4 sore di sini. om 4 uur Ya, in de middag. kita bekerja sama En dan dengan gaan we samenwerken sekolah teologi met de theologie, hogeschool theologie, STT Open Heaven. Open Heaven. Jadi Bapak Ibu tolong catat Zet het in uw agenda, tanggal 13 September 13 september jam 4 sore. om 4 uur. Ya, flyer sudah dijalankan. En de flyers die zijn al verspreid Jadi bagi saudara yang mau undang voor hen die willen uitnodigen. teman-teman, Vrienden, keluarga, kennissen, families. ya kita akan dilengkapi dengan tema Worden wij door het thema mengenai pelepasan over dan de bevrijding, verlossing, over occultisme. terima kasih Bapak Ibu yang sudah berikan persembahan. Broeders en zusters voor de offer dat Dan u kita masih ada di tengah-tengah liburan vakansi tahun Ja, en we ini. zitten dit jaar nog te midden van de Bagi vakanties. saudara yang masih liburan, Voor zij ya, die nog vakantie zijn, mau fijne vakansi, ja, nog een fijne vakantie. kita akan dapat kembali berkumpul. En dat ze straks weer terug, iedereen die Terima kasih juga bagi saudara yang sudah berikan persembahan. Dank u wel nogmaals voor hen die de offer Dan hebben sebentar gegeven. kita akan bersama-sama fellowship. En ga niet snel naar huis, want dan, dan gaan we samen zijn. Dan mari kita berdoa bersama-sama. Bapak, kami mengucap syukur Vader, dank u wel untuk firman yang sudah kami voor dengar. het woord dat wij mogen horen. Terima kasih atas setiap anugerah Dank u wel voor uw karunia genade, yang voor Bapak uw telah berikan kepada werk, kami. die u aan ons hebt gegeven. Khususnya karunia berkat kemerdekaan yang Tuhan Yesus telah perjuangkan bagi kami. En het werk, Heer, en het onafhankelijkheid die dat u aan ons hebt gegeven. Engkau telah mengingatkan kami En u herinnert ons agar kami tetap diri teguh, tetap berdiri. en dat wij standvastig blijven. Agar kami tidak lagi diperbudak oleh kuk perhambaan.
Opdat wij niet juk van verslaving mogen zijn, Heer. Dan mari Roh Kudus En Heilige Geest, yang menolong kami, die ons te hulp memberikan kami geeft, kekuatan, die ons die kracht geeft, sehingga kehidupan kami boleh mengisi zodat wij ons leven daarin mogen gaan vullen oleh perjuangan yang door Tuhan het Yesus strijden lakukan die bagi de Heer kami. Jezus toen ook had gedaan. Kami juga pagi hari ini ingin membawa untuk negeri kami Indonesia ya En Tuhan. Heer, wij willen ook brengen, Heer, ons land Indonesië. Terima kasih Bapak kau telah memberikan 80 tahun umur usia Dank u dari wel, Heer, negara Indonesia. dat u 80 jaar, Heer, heeft gegeven aan Dan Indonesië. kami ucap syukur terima En kasih wij danken u daarvoor. atas turun tanganmu ya, Door uw hand, Heer, dat u werkt, Heer, di mana kau telah melindungi, dat u heeft menjaga, geleid, Heer, memberkati negeri kami. en het land Indonesië heeft Dan gezegend. kami berdoa pagi hari ini En we bidden, Heer, untuk tahun-tahun yang akan voor datang, de komende jaren. khususnya untuk pemerintahan En Indonesia. speciaal, Heer, voor de regering van Kau akan Indonesië. memberkati Bapak Presiden, Dat u, Heer, de president daarin zal zien. Wakil Menteri. De president en alle aanhangers, Heer, dat u hen daarin zal zien. Mari kau berikan roh takut akan En dat u een geest van angst, Heer, vrezen voor u, Heer, zal geven. sehingga mereka benar-benar mengabdi untuk negeri. Opdat zij waarlijk, Heer, zal regeren het volk, Heer. Berikan saat ini roh pertobatan terjadi Tuhan. Heer, dat er ook een geest van bekering, Heer, zal zijn. Kami berdoa untuk setiap umatmu di sana. En we bidden, Heer, voor het volk daar in Indonesië. Untuk persatuan kesatuan dari Voor de negeri kami eenheid, Tuhan. Heer, voor onze volk, Heer. Dan kau bangkitkan generasi yang baru. En dat u een nieuwe generatie die opstaat, Heer. Generasi yang De di mana mereka generasi- ingin sungguh-sungguh De generatie melayanimu. ya Tuhan. die waarlijk u willen dienen, Heer. Kami berdoa En wij bidden agar Indonesia tetap Tuhan setia taat akan Engkau. opdat Indonesië, Heer, het volk, Heer, trouw en Kami gehoorzaam mengucap zijn. syukur terima kasih. En wij danken u daarvoor. Kami boleh mendoakan bagi negeri Dat we kami. voor onze volk, Heer, Indonesië mogen gaan Dan bidden. juga setiap dari kami yang ada di tempat ini. Maar ook voor ons wij die hier aanwezig Kami zijn, datang pagi hari ini Tuhan, komen wij tot u, Heer. untuk sujud menyembah, Om, Heer, u te aanbidden, u te prijzen. untuk menunjukkan akan panggilan. Mari Bapak Ibu kita berdiri. Laten we alle gaan opstaan. Kita nyanyikan lagu ini sebagai doa kita. Haleluya.
uw aanwezigheid, Heer, voor uw aanraking. Dan kami kembali lagi untuk mendedikasikan setiap kehidupan kami di dalam tangan. En in uw handen willen wij, Heer, onze leven. Kami berdoa untuk di hari-hari yang akan datang. En bidden voor de komende dagen. Engkau akan tetap memagari kami ya Tuhan. Dat u ons blijft, Heer, omringen. Oleh anugerah kasih. Door uw liefde en uw genade. Berkati akan setiap rumah tangga, Zegen het pekerjaan, gezin, Heer, het keluarga, werk. pribadi lepas En pribadi. ieder, Heer, persoonlijk. Sehingga kami tetap naik dan tidak turun. Opdat we hoog waren en niet Kami neerdalen. tetap menjadi kepala dan bukan Een menjadi. hoofd en geen staart. Dan tutup pupus kami dengan kuasa darah. En dek ons met uw heilige bloed. Jauhkan kami dari segala mara bahaya. En hou ons ver van alle gevaren. Berkati fellowship kami sebentar. En Heer, wilt u onze samen zijn Dan straks jika daarin kami zegenen. masih melayanimu siang sore, En als wij straks, Heer, weer u verder gaan dienen. kiranya urapan Roh Kudus juga Dat de turun dari salving kami. van de Heilige Geest zal neerdalen. Dan jika kami berpisah satu dengan yang lain, En als wij straks heen gaan, Heer, verder dan gaan Engkau juga akan dienen. memberkati kami siang sore malam hari. Dat u ons ook daar, Heer, verder aan in ook gaat zegenen. Terima kasih Bapak Dank u Saudara. wel, Hemelse Vader. Kami tutup ibadah ini dengan mengangkat tangan kami ke En we atas. eindigen de dienst, Heer, met onze beide handen, Heer, richting Untuk menerima berkat dari Bapa di surga. om te ontvangen de zegen Mari van Bapak onze Ibu boleh Hemelse mengangkat Vader. tangan. Dan terimalah berkat dari Bapa. Ontvang de zegen van de Vader. Pulanglah dengan damai Ga sejahtera. heen met vrede. Kasih karunia dari Tuhan De liefde en Yesus. de genade van de Heer Dan Jezus. persekutuan bersama-sama dengan Roh Ook Kudus. gemeenschap met de Heilige Geest. Boleh menyertai saudara. Dat over ieder van ons zal ontfermen. Melalui tempat ini. Vanuit deze plaats Sampai selama-lamanya. tot in Di eeuwigheid. dalam nama Tuhan In de Yesus. naam van de Heer Semua kita Jezus katakan. zeggen wij allemaal.